Daar is de vrijdagmiddagborrel. Ja, weer dansen met z'n allen, de tent gaat op en neer. De vrijdagmiddagborrel. Ja, het is weekend en dan gewoon voor weer. Jongens, gewoon hebben over de zomervakantie. Het is bijna zoiets, hè. Heerlijk, hè. Ik verheug me er nu al op. De meivakantie van de kinderen is zus voorbij. En Plant je altijd dan zomervakantie? Ja, Zeker. Ja. Wel. het is maar een paar weken. Ik heb voor volgend jaar om te plannen, hè. Want Ja, de anders, zomervakantie gaat echt al heel snel beginnen. Niet een paar weken. Nee, maar het plannen, wat bedoel je plannen in de zin van plant op je- vakantie te gaan? Of van mini hebben voor 3 weken zomervakantie? Dat. Ja, dat moet ik al een jaar of 2 van het jaar voor zelfs plannen. Mhm. Dus dat moet... Maar ik denk dat we ze alle drie wel hebben, toch? Mhm. Ja, nee, ik wil zeggen, Ja, ja. meneer dat zich zegt van plant gaat dat. Ja, zeker. Sommige lui denken altijd dat ze pas een week van tevoren een zwakker moet gebeuren als ze misschien op zomervakantie willen. Nee, maar bij ons moet dat echt letterlijk 2 jaar van tevoren moeten ze gewoon vrij houden en gewoon plannen wat we wel en niet gaan doen. En, Ja, en dat, soms is het natuurlijk ook wel voor lui lastig te begrijpen en zo, maar Ja. dat zijn wel dingen wat veel wel moeten doen, want anders heb ze gewoon, ik heb dat echt een paar jaar gehad, gewoon dat ze zomervakantie 3 weken had en dat ze gewoon ieder weekend maar zo nee, draaien. ik wil het niet doen. Nee, maar dat heb ik vroeger toen ik kinderen klein was. En dacht ik, kut, heb ik dat weer verkeerd Als gepland. sinds ik nu kinderen heb, ben ik daar anders in. Voorheen deed ik het dan wel als ik dan toch vakantie had. Of je plande me 2 weken vrij en dan kwam je het, dan pakte ik dat nog wel aan. Maar nu is het gewoon letterlijk dan tot aan helemaal niks. Ja, helemaal niks. En, Nee, zeker. vooral genieten en vooral nog op vakantie. Lekker met de Udik naar Spanje. Mini-gasten. Meteen als de zomervakantie begint van de kinderen, van de 8 show. juli of zo gaat Ja, meteen dat eerste weekend, tweede weekend van juli. Ja. Lekker. Ja. Maar wat heb je bepaalde... Dat je echt denkt van dit is zomervakantie. Ik heb dat altijd als ik zonnebrand ruik. Ja. Oh ja, ik heb dat nu in de meivakantie, heb ik 2 dagen bij je kanaal gelegen. Ja. Ja, ik kan er al optimaal van Het is genieten. ook ja. wel echt geweldig weer geweest. Hè? De zussen de Marvin, de zussen dan Kenneth. Je ziet supergroen allebei. En bij Niet gaan we mee. er wachten. Ja. En ik zus Nee, mijn ik horloge heb nog nog. in de zon gezien geleefd. Ja, een beetje. Nee, maar het is wel... ja, ik heb daar Hier is naast de T-Pex zon- onder zijn horloge, heb ze gezien? Ja. Als de zon dan schijnt, ik ga me daar echt letterlijk voor in een tuintje zitten. Ja, lekker man. En ik kan daar gewoon echt letterlijk in gaan zitten en genieten van dat moment. Van, Lekker zweten. Ja, heerlijk. Ja. Ja. Maar ik moet zeggen, het is ook wel een beetje... En je hebt natuurlijk een avondbaan. Of ja, die werkt natuurlijk bij de Mediamarkt. Maar bij de Mediamarkt. Wie is de sponsor van deze aflevering zeggen? Media Marvin. Oh, Mediamarkt. Ja, dus... Ja, maar ik werk gewoon overdag. Dus voor mij is het heel moeilijk om te zeggen... Nou, ik ga gewoon even naar huis. Ik ga me 3 uur in de zon zetten. Want dan zit ik niet rustig. Absoluut niet, dat is geen toeswerken. Nee, helemaal niet. Ja, maar ik sta natuurlijk wel extra ervoor op met zo'n dag. Ja, Dan, oké. als ik dan s'nachts thuis kom, ik kan me er wel echt lekker de wekker voor zetten. Als ik weet dat het goed weer wordt, dan denk ik van, ja, dan slaap ik weer een andere keer. Ik wil nu gewoon genieten van het goede Ja, weer. dat is wel goed. Sliep ze niet gewoon lekker ook in de zon? Ja, vind ik dat wel het laatste. Dan hebben we ook nog het kindertjes rond soms. Ja, dat is waar, ja. Maar dat vind ik dan altijd wel het laatste. Ja, ik ga er liever van hoe lekker in zo'n chille stoel zitten. Gewoon een zonnek op de gezicht. En ja, En heerlijk. kijk je dan ook echt... Heb je Met meloenen en alles, ja. Met 2 miljoen, ik heb Met dat Met dat meloen. Nee, Nee, ik maar, heb een miljoen gewonnen. ik heb een meloen. Nee, maar je kan er echt oprecht heerlijk van genieten, ja. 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 Maar ja, ik weet niet, ik heb dan nog natuurlijk zo'n kleine jacuzzi toes. Dat is wel lekker. Maar ik Klein. vind- Zo'n oplos en tekst, Ja, zeg je. precies. Ja, ja. Is dat... Noemt zich dat een kleine jacuzzi? Want Michel in de tuin is dat... wat ze met die kraan over het hoes. Goeie En wat er op gedaan, plaats zal. En die dan, je hebt tuinen gezien. Hoor. Nee, een Deze jacuzzi al van even 12 met, even met voor Dat huis. is deze gewoon met verhuis. Ja. Dat is eigenlijk gewoon een jacuzzi op wielen geworden. Zo'n caravan jacuzzi. Is Kent je dat, heet dat een ding van 12.000 euro en een een kleine kijk, jacuzzi? Nee, maar ik woon niet meteen. Ja, er zal er niet iets van afzetten. Toen, hè. Toen hebben we wel Nu heb ze hem dan niet meer voor. Nee, maar oh, weet je, kijk, de zomervakantie, ja, we hebben de jacuzzi, maar ik vind nog chill bij Jekerdal. Gewoon zwemmen, hè, die afgelopen water was 18,5 graden. Dat Nou, is te met, veel te kaai. met 17 maak ze erin, graden. En 18,5 Stijl, Centimeter, dacht ik. Dat is, ik wil zeggen, dat is wel heel erg... Dan blijft nee. niet veel over als hij trouwens Nee, langs, hè. maar 18,5 graden. En ik ben vorige week dus geweest. Dan gaan ze En, binnen 2 minuten, maar binnen 7 minuten doet. Als ze erin zwemt. ja, dat viel echt met. Alleen in het begin zat ik het lui aan de kant. Zeg ik, en, zo kijk. Ik zeg, nou, ik viel dat wel met. Maar ik na een buintje of 3, dan gaat dat wel. Alleen als het, zeg maar, een buintje zwemmen te veel met gezicht onder water, dan krijg je wel een beetje het koude. En dan vond dat heerlijk, hè. Nee, maar ik heb gewoon 1 kilometer gezwommen. En dan, weet je, de normen zo wel dan nog troet. Zo 30 minuten, dat is prima met buintjes zwemmen. Maar ja, ik vind dat wel chill. Maar dat is gewoon de eerste keer. Dan moest je niet 4 trapjes erin. Dus dan moest je wel gewoon erin springen en even gewoon gas geven onder water. Zo van Hanneveld te krijgen. Ja. Ja, zo kan ze kijken of ze het kan hebben. Hè.
Oh ja, dat is een test. Of ik boven kom. Zo voor de dingen doen, ja. Doe de dingerend. God weet dat geschreven. Is dat weer een dokter? Ja. Ik heb Liever- sinds dat ik klaar ben met Charles, studie de heb ik middelbare niks meer Charles. Ik geschreven. zie het, Nee, ja, hè? ik zie het. Sinds de basisschool. Dat Ik vroeg denk je dat mijn straks nog, dochter hè? net eraan schreef. Dat is, Toen ik geen touw reed, hoorde ik nog. Heb ze al geschreven? 74. Ja. Ja. Moet ik veel lezen? Liever maximaal verbrand of hele vakantie slecht eten? Gans, echt. Zit je wel eens flink verbrand Ja, geworden? man. Ik ben een keer in Echt maart, vies, hè? Een maart. in maart We hadden in in Egypte toen. Egypte geweest. Toen ik daar langs zijn been afliep. Oh, ja, Super wat braaf, dat wat goed gescheerd gesmolten. maar nee, maar verloren natuurlijk. Komt natuurlijk zus uit de winter in Nederland. Chocola was goed En de gesmolten. de gesmolten Je liep keutel. niet zo langs zijn Het been ging niet af. meer. Maar toen, ja, het weide lekker. Het waren een gaatje of 24, 28. Ligt er aan het zwembad. En dan komt zus uit de winter. Hè. Na de carnavalsperiode even 2 weken rust. En ik lig daar. En ik ga me douchen s'avonds. En ik denk, oh my god, wat gaat hier gebeuren? Mijn ganse lichaam dicht pijn. Ik kost alleen maar in de douche zitten. Met koud water over me heen. In de foetushouding. Ja, maar echt letterlijk. Toen is mijn vriendin toen het tijd is naar de receptie gegaan. Die zag hem onder een dokter komen. Want met mijn vriend gaat het niet zo lekker in de douche momenteel. Kom dokter Bernhard. Toen kwam dokter Bernhard. En ik verstond er helemaal niks van wat hij zag. Bernard. Ik kwam in een spuit. Ik heb zo'n spuit in mijn bad gezet. Er wordt iets De sterker erin of ertussen? Nee, goed, in een bad. Nee. Die duidde me die spuit En we daarin. hebben de En we hebben de ik bellen. voel Zo Ik rom voel is het zo. alleen. Ja. Maar ik voel het zo van hey tot onder. Voel ik alle pijn in mijn lichaam weggelegen. Toen zag ik er maar 10 dagen niet in de zon. Oh, kut gek. En dan zag ik dan. En ik wou Is hey. op skivakantie gegaan. Ja, ik wou hey. Zo helemaal verwant. Echt nog nooit met gemaakt. Het gaat nog natuurlijk niets meer gebeuren. Ja, nee. Maar dat was wel, wat de vakantie iets voorbij, ja. Boah, Dat is echt vies, Echt hè? een heel vies gevoel. Ja. Ik weet vroeger toen ik klein was, dat mijn steefpap toen die het oog verbrand, hè. En dan was dat vergeet ze niets meer. Ik zo'n wei brood moeten kopen en ingesmeerd met yoghurt. Zijn been was dat erin smeren met yoghurt, gewoon om die brand te horen. En zo'n hele wei brood, want ik kon niks meer verdragen. Dat waren in Griekenland toen, kijk. Maar dat is echt vies, hè. Op een strand, ja. Op het strand. Ja. Maar ik ben laatst in Renesse geweest en dan ligt ze daar gewoon een halve dag, of ik lig niet, er lag niet eens op het strand, maar gewoon op het strand, hè, een beetje de zee, wat daar, en de wind, Ja. de zand. Ja, dat is echt bizar hoe snel dat kan gewoon... Ik heb het een keer in Portugal gehad. Een bootje varen. Een lekker t-shirtje uit, hè. Zo net niet bruin genoeg. Het is wel gewoon als een melkfles op dat t-shirt doet. Ja, de hele dag op dat bootje. Maar dan merk ze het niet, hè. Nee, maar gewoon, ja, was gewoon heerlijk. Ja, het zal Tot zo s'avonds douchen. Oh, in de douche. Oh, dat heeft pijn, hè. Ik kon nou niks meer. Oh, Gewoon, man. ja, was Maar gewoon ik heb me klaar. herinneren om een kindertien inderdaad. En ging ze naar de Doosbergen. Zo was ze de hele dag als kind rondgerend. Natuurlijk. Niet ingesmeerd. Ja, of 3 keer te weinig. Ja. En dan s'avonds in bed liggen, ja. Tot ze zich niet kon draaien. Alsof ze op showpapier ligt, zo, hè. Ja. Oh, Wat ja. is het trouwens de factor, hoe dat verstaat? Wat de regel daarvan is? Factor 30 of factor 50? Niet te lief, die. Eigenlijk ik geloof tot dat is, het kan nog zien tot je geen undershot te binden. Ik geloof, hè. Nee, geloof. Nee, tot het is niet de dikte zo, maar meer de duur van de werking. Dus 30. factor betekent dat niet als de zon 30 is, dan bijvoorbeeld 30 minuten en 50 is 50 minuten. Ah, zo. Dat En het niet per ingetrokken se- is, of... Nee, gewoon dat het werkt. Oké. Snap je? Dus dan moest ik eerder 50 minuten in. Ik heb meestal die met van die olie, die wat zo glimp. Dat is wel... Ja. Maar Die dat is een rolberoen van, Die hè. weegt chill altijd. Dat is Ja. altijd een beetje, hoe noemt ze dat? Bronza. Dat is een van een Ja, bronza. ja. Ja. Maar ik heb De nog een brandweer, foto hè? van die. Op Michael zijn broerlof. Met de foto. Alsof Dat is nog. ja, dat denk je al, Ja, ja. dan gewoon van je Alsof hij zich ingesmeerd had met Nutella. Zo vies ik broen gek. Kun je me ook herinneren? Ja. Ja, maar ik wil heel snel... Maar het schoonste is, we zagen dat niet op dat moment. Nee. En wie we de foto hoe dat apparaat krijgen. Ja, het was goed Ja, alsof ik denk dat dat aan de printer ligt. alsof, ja. Weet je wat altijd is? Frankrijk had even een stond. De bovenkant, de wreef van een veu. Ja. Heb je dat niet? Dat Dat snel verbrandt? Ja, ja, als Ja, dun, ja. En omdat dat toch gewoon... Dat is toch gewoon de bovenkant achter het show was. En de neus verbrandt snel. Ja, oké, maar ik bedoel dat sommige En de hebben dat oren? net gaat extremer als de andere. Oer heb ik niet zeg. En die zal zich al wat bovenop moeten gaan insmeren. Ja. Zo. Of dat is Ja, vaak een vet pedal. snel. Nee, ja, elektron. Wie me de zin is. Die zal ze natuurlijk wel heel erg snel de oren verbranden. Aan mijn neus, hè. Ja. Ja, wie had En de dat zon is in ook wel aankomen? eens naaks. Dus ook wel eens zonder zwembroek. Want dan... Tuurlijk, altijd.
Ja, dan Ik moest je loop- ook ik wel ga alleen maar naar inschweren. nudistencampings. Ja? Ja. Zou je dat kennen? Nudisten-camping, Ja. gewoon lekker. Geen probleem. Maar wel... Maar die gaat altijd naar die in Zeeland, hè? Ja, het zwarte gat, hè. Nudisten-camping, het zwarte gaat. Ja, Heerlijk. heerlijk is die, ja. Want die kunnen ze draaien gewoon. Ja, echt. En dan gewoon zo'n wit tuinstel. Voor zo'n oude kerk met z'n draaien. Dat is wel zit. En een blik bier. Ik ben de king. Ja. Heerlijk. Maar ja, dit is wel een gooie. En ik heb wel een antwoord. Maar welk volk is het meest asociale op vakantie? Hollanders, toch? ja? Ja, vind ik wel. Oh, Hollanders. het is toch misschien toch veel te verstaan. Want als je verder lekker rustig gaat zitten te eten of zo. En dan kun je iemand... Hollanders zien... Gaan we hier Ja, zitten? dat, ja. En zo, hè. Maar Ja. het zien al wel eens, Dexter, als lichaam is wel natuurlijk boesigijs, hè. En Russen. Ja, dat. Ja, die Maar komen... die zussen tegenwoordig nergens meer, hè? Nee, dat mag wel dag. Ja. Nou ja, dan hebben ze zo op het buffet en die blijven maar opsuppen. En op een gegeven moment denk je, ja, dat gaat toch niet En dan horen. staat er nog één achter in de rij. En dan liggen er nog 20 toetjes. En die Russen, die pakken al die 20 toetjes. Ja. En dan gaan ze eten. Die dus 18 stonden Ja. op tafel. Ja, En dat moeten is wel, weg, vind ik wel zo. Dat hè. wel met Russen altijd inderdaad. Maar dan moet ik wel eerlijk zeggen, dat is Wat zijn ze ook wel- rustig? rustig. Rustig. lieve, ja. Rustig. Rustig. Waarom dat sfeer? 4 Russen. Ja, nee. Dat is niet nog gerne. Oh, echt goed. Nee, maar ook Engelanders toch ook wel. Ja, maar je moet er een boestig is. Ja, maar dat is Als wat die ik nog zeg. een all-inclusive resort In Rusland. voor een paar €100 in Turkije is. Ja, tuurlijk heb ze dan nog aan de volk te rondlopen. Maar als die naar een fatsoenlijk hotel, heb ze er allemaal minder last van. Maar lijkt natuurlijk ook wie dik tot ze bijvullen. Of dat toezicht is. Als ze Nou, zeggen, ik moet hey, eerlijk zeggen, we waren vorig jaar in Turkije. Daar kostte zelf nog niks pakken. Mm. We waren echt tip-top geregeld. Maar daar stond ze gewoon en dan kostte ze zeggen, ik wil een van dat en een van dit. En er was gewoon iemand die ja, maar dat is de in plaats oplossing. van Ja, door hapschaar dat bulletje, en- ja, ja. Maar Ja, jongens, ja. en dan zag ze ook, het wordt veers voorbereid, veers gemaakt. En het Ja, was Dan heb echt ze ook top. wel een beter hotel. En netjes gepakt, denk ik. inderdaad. Dus niet met de vuur pakken, maar gewoon met een hand. Ja, precies. Ja, Ja, dat is een wel hijs fair. en zo. Ja. Ja, oh. Nee. oh. Echt. Ik vind dat zo Er zo zit schoon. een harmeten. Oh, echt heel. Dat is goed. Op zo was haar. Dat is echt goed. Ja, ja. Of je Dat hebt is het ook wel gewoon eens... heel veel. Dat ze Ja. denkt, oh, dat Als is... ze in een zwembad is een zwemmen en dan vult ze tussen hun vingers zetten. Met, een in haar. combinatie met snots en zonnebrand. Zo. Ja, ja, heel. Ik- Oh. Zodat ik zo op Ja. de hand zo Vorige week kruip. zat ik op de rand bij je kanaal en we zaten met een paar man even. En zit in een... Kijk wat hij aankomt. Kijk, echt zo'n dikke groene klodder. Oh. Die wat dan zo in de rand van de Maar dingen toch zo. ook leuk dat dan normaal vinden om dat in het water te doen. Ja, oké, dat maar valt me dus- de zorg af. Ja. Ja, maar hij komt toch langs. Dat is een groene. Of iemand wil als je gewoon een dikke wandelen is met zijn dan. ding spijden over de moer heen. Dan Dan is moest dat je toch niet kunnen zo, spelen. zo in het zwembad. Maar Ja. die was echt goed. Ik kon ze gewoon zo oppakken en gewoon in even leggen als dat Bah. je wil. Oh, nee, maar ik kan me dat niet in denken dat lui dan denken... Maar ik kan nog kinderen zien, hè. Maar Die dan misschien nog. dus verkouden Ja, waren maar of dan zo. nog. Ja. Dan nog, ja. Oh. Echt heel vies. Ja, want het dus Nederlanders, Russen, Ja, Engelanders een beetje. Ja. Ik is wat erom boek. Engelanders, ja. Maar Ja, bijvoorbeeld... In eh, Ibiza vroeger had ze dat West End. In San Antonio had ze zo'n straat. Misschien bestaat dat helemaal niet meer. Dat was gewoon Engels georiënteerd. Ja, daar lopen dan die jonge Engelanders allemaal rond. Suisse ook in Ja, goed, Manchester. en rondlopen. Mallorca En- hebben ze natuurlijk ook Duitsers, hè, bij Ja. de dingen hebben ze natuurlijk Ja. ook. Dus hebben ze overal natuurlijk. Maar inderdaad, ja, het zien ze zo goed Hollanders die wie even tot... lastig zien. Ja, precies. Maar ze niet nog het op Tot, staan. nee, Oh, dat wat was- wie gaat al? ja. Alles wie dat gaat. Tot slot, in een paar zinnen, wat is uw ideale vakantie? Daar ben ik wel benieuwd naar, Marvin. Nou, mijn ideale vakantie is eigenlijk een mix van relaxen en gaat zien van het land of van het plaatsje of van, snap je dat? Ik wil wel ook actief gaan doen. Wie afgelopen jaar Turkije ging gewoon 's morgens om 6 uur om 10:06 hardlopen of wandelen. Handdoekje leggen. Nee, hardlopen of Oh. wandelen. Dan is Ze het eten nog niet een zo handdoekje warm. Och, maar dat mocht in dat totaal niet. Dus daar had ze niks aan. Beter ook. Ja, vind ik wel fijn dat dan dat dan krijg je een dingen. Maar dat vond ik wel chill. Met een zussen ook nog gaat van Boesebis, zeg maar. En ja, wist je wie een paar jaar geleden in Griekenland had Utrecht gehuurd. En dan gaat ze een beetje zo van die eiland, of van die pluitjes af. Weet ik ging van eiland naar eiland. Ja, een waterfiets. Een uurtje, zo'n cabrio limousine. Ja. Ah, uurtje. Echt. En dichtmis. Ja, het ideale vakantie voor mij is toch wel vooral ook chillen. Ik hou wel van een middagje of een ochtend op het strand liggen. Griekenland. Inderdaad, een auto huren. En dan
wel een beetje rondcruisen, leuke terrasjes opzoeken, lekker eten, Eten, ja. goed drinken, lekker eten. Ja, vooral genieten van de omgeving en tot de En rust niet met komen. werk bezig Precies, even geen lawaai in mijn kop. Mhm. Want natuurlijk, dat heb ik ook. We hebben altijd alleen maar tot dan eens even 14 dagen niet is. Ja. Zelfs we dan ook niet snel met een koptelefoon of uurtjes opzien. Geen Dus muziek. even niet. Nee? Ja. Ja, maar dat is ook wat ik dus straks ook zei in de dingen van het onderwerpen of van een podcast. Dat heb ik heel erg met wandelen. Vind ik zo chill, gewoon lekker door het bos of gewoon met de hond. Gewoon even 1,5 uur niks. Geen geluiden, geen muziek, gewoon puur natuur. Ik kan er echt van genieten. Fan. En die? Ben ik echt. Wat is die favoriete, of wat is echt een ideale Mijn momentje? ideale vakantie, ik noem het altijd luxe backpacken. Dat is wat veel altijd deden, eigenlijk elk jaar. Sowieso veel tot Lino, de wat mijn zoon deden we dat sowieso, nu gaat minder. Maar dan deden we een ganse route door een bepaald land. En dan deden we de hotels boeken. En dan wel goed 2 koffers met, in een huurauto en dan dat land ontdekken. Fantastisch. Dus ik ga niet van relaxen. Ik krijg altijd goeie en minder goede ideeën als ik stil zit. Dus dan ben ik... Maar dat is iedereen, hè? Hij ziet dan inderdaad om een ziel op een strand of je ligt aan een zwembadje. En dan komt ze tot rust en dan ga je toch de brein, ga dan toch... Op een andere manier werken. en dan Creatief, denk ik hè? altijd dat ik de grootste en de beste ideeën heb. Maar puntje bij paaltje, ja. Ja, precies. Dus ik hou wel van bezig zijn. Ja, bezig zijn. Dat is wat ik bedoel. Ja. Dat zou dus de afwisseling met lekker het zwemmen en dat Lekker gisteren nog met de eten, lekker kinderen een beetje- drinken. Ja, dat ervaart je nu wel een Een beetje. bolplankje. Dat precies, ja. Goed jongens, dat warm. Ja, dan Ik kan zie je al wel even een vakantie. kwartier. Dat wordt een Dus, zomervakantie. spullen pakken en Vertrekken. on y va. Tot de Nou. volgende keer, dames en heren. Tot ziens.